Lekker fietsen door de Limburgse natuur en rondkijken in de agrarische sector. Dat is waar Loeren bij de Boeren om draait. De boeren uit Midden-Limburg zetten ieder jaar met trots hun deuren open. Van jong tot oud, iedereen is welkom. Dit jaar bestaat het evenement al 10 jaar. Tijd voor een terugblik. In 2011 werden Loeren bij de Boeren voor de eerste keer gehouden en wem kan hier nog meer over vertellen dan de grondleggers, Anja Hanze en Anita Kolen. Ik weet dat ze nu in Haarler bezig zijn met de volgende route uit te zetten, dus ik ga eens kijken. Jullie zijn al bezig met de nieuwe route uitzetten voor het komend jaar, maar wie is het eigenlijk allemaal begonnen? Nou, het ontstaan is dat Anita en ik allebei in het bestuur zitten van de LRTB De Winning. Dat is een afdeling van de LRTB. En we zaten met een maatschappelijk debat in 2010, 2011. En van daaruit zei de gemeente van, laat jullie agrarische bedrijven maar eens kijken. Ja, en toen hadden wij zoiets van, ja, hoe fietsen over de stal? En toen was het, ja, waarom niet? En hebben Anita en ik dat op 6 weken tijd volgens mij gaan. Dus, ja, toen wilden we eigenlijk gaan kijken van ja, wie gaan we dat organiseren. Ja, was het makkelijkste natuurlijk als een rondje om in de eigen omgeving. Ja, en toen wist ik eigenlijk dat mijn broer en mijn schoonzus een Campina open dag zouden gooien, de tweede paasdag. En ik dacht, ja, had van ja, zouden we dat niet kunnen combineren door het meer bedrijven bij kunnen vragen. Ja, zodat ze een fietstocht langs al die bedrijven zouden kunnen organiseren. Ja, en we zijn dus met de auto rondgegaan en op een gegeven moment alles opgeschreven, want het routekaartje wat we nu hebben, dat was er toen nog lang niet. En het was de eerste weg rechts en het kruispunt oversteken. Vervolgens de zandpad nemen en zo hebben we dus een A4'tje met 2 kanten volgeschreven. Ja. En we hebben niemand geschuurd over het waal, dus dat is allemaal goed gekomen. Ja. Ondanks dat het met dit eerste eenvoudige routekaartje misschien even zeuken was, hebben de lui toen toch massaal hun weg naar de boerenbedrijven gevonden en was het evenement dus gelijk een groot succes. Dit was tegen de verwachting van de organisatie in. Ik ging 's morgens regen dat rondje nou ging ik kijken. En ik verschrok me eigenlijk van het aantal fietsen, dat er waren zoveel fietsen. Ik was even eens kijken van, overal stond wel iets geparkeerd. En overal was het druk en toen dacht ik, ja, bij het volgende bedrijf zal het wel minder zijn. Maar er stonden ook zoveel fietsen. En dat waren ook weer allemaal angerlu. Dus ja, we menen dat we toen toch royaal 2000 mensen op een been gehad hebben inderdaad. En wie is er toen verder gegroeid? Ja, Loeren bij de Boeren heeft zich eigenlijk alleen nog maar uitgebreid na dat eerste jaar. We hebben eigenlijk daarna, het is steeds groeiender geweest, steeds meer mensen geweest. En ja, we hebben het zelf ook, is het iets professioneler geworden. Maar ook de basis wat wij horen, het laten zien van het agrarische bedrijf en hoe dat het werkt, dat komt heel goed tot uiting. Wat we anders, ja, probeerden we dat te laten zien en we wisten nooit wie en hoe. Maar nu komen de burgers gewoon met vragen. En we hebben dus ook daarna ieder jaar een evaluatie gehouden. En ja, het mooie daarvan vond ik dat de trots bij de agrarische bedrijven weer een beetje terug was. Door de eenvoudige vragen, het beeld was alledaags thuis, daar keek ze dan overheen. En doordat de burger kwam met vragen, hij ze weer zoiets, ja inderdaad, ik woon hier op een mooi stukje. En ik mag iedere dag genieten van deze plek en het werken met de dieren is geweldig. Ja. En dat is dan leuk. En ook de kleinere kinderen, het is echt een gezinsfietstocht, echt met ook kleinere kindjes. En ja, die vinden het allemaal leuk. En vooral de dieren, de aaibaarheid en weet ik wat allemaal. En die meen je eigenlijk nog dat de melk gewoon in de winkel tot stand kwam. Maar hier zogen ze de koe waar de melk vanaf kwam. Dat was wel heel mooi om dat allemaal te huren na afloop.
In 2012 was kwekerij Dekker Jacobs een van de deelnemende bedrijven, wat gerund werd door Sikko de Boer. Dit zou toen nog een heidse, maar tegenwoordig boert er gans ergens anders. Namelijk in het plaatsje Scheef, in Oost-Brabant. Ik vraag me af wie dat zo gekomen is. Zo, moeten we 1 kistje van de Vestica Elia Blue hebben. Een beetje schoonmaken. Waar kan ik deze neerleggen? Allemaal in je hand. Of je stopt hem onder je schoen heel even. Hoe vond je het om mee te doen aan loeren bij de boeren? Ik vond het doen ontzettend spannend. Want normaal ben je met je personeel stiekem achter een groot hek bezig om het product klaar te maken. Ja. Wat je verkoopt, vaste plant in ons geval. En je hebt natuurlijk wel eens familieleden op het bedrijf, maar eigenlijk komt er nooit iemand anders dan sommige klanten en leveranciers. En nou ineens mocht iedereen komen. Ja. En het was heel spannend, want hoeveel mensen komen er dan? Is het bedrijf al netjes genoeg? Ook in 2012 werden loeren bij de boeren weer druk bezocht. Mensen kwamen van heine en ver en zogen zo ook het bedrijf van kwekerij Dekker Jacobs. Ondanks dat het bedrijf er de dag zo schoon uitzag, heeft het helaas geen lange toekomst gehad. Het bedrijf kost de crisis van 2014 niet aan. Want toen in die tijd woonde je nog in Limburg, toch? Ja. We zijn nu in Scheif. Ja, nu zitten we in Brabant. Ja. De andere uithoek van Hoe, Nederland. Hoe was dat toen? Toen, Dekker Jacobs was een heel groot bedrijf. 20 hectare, heel groot gemechaniseerd. En met heel veel klanten die aan tuincentra leverden. Dus retail noem je dat officieel. Ja. Dus wij deden heel veel visuele planten, voornamelijk in het vroege voorjaar. Met een hele grote kas hadden we daarvoor. En een grote robot. En dat was ons ding eigenlijk. En we kweekten vooral en we kochten heel weinig bij. Dus het was vooral een productiebedrijf met eigenlijk de eindklant. Ja. En met iets van 1000 verschillende soorten hadden we toen. En vaste planten. En ja, het was een heel mooi bedrijf. Alleen het is mij niet gelukt om het bedrijf door de crisis heen te krijgen in 2014. Het begon eigenlijk al in 2013. Ja. Toen hadden we een heel moeilijk jaar in de tuinbranche. Want het weer was slecht, de mensen hadden geen geld om te kopen, plantjes te kopen. En toen heb ik het heel zwaar gehad. En toen hebben we gereorganiseerd, zoals dat zo mooi heet. Maar 2014 werd niet een beter jaar. En ja, toen is het helaas fout gegaan. Failliet. Ja. En toen heeft de familie Dekker het bedrijf terug kunnen kopen uit het faillissement. En die hebben toen het bedrijf verkocht. Het bestaat nog steeds, maar er wordt geen vaste plant meer gekweekt. Er worden nu blauwe bessen gekweekt. Oké. Ja, dus heel veel dus de contouren van het bedrijf is er nog. De kas staat er nog. En de loods. Maar het is heel anders. En de medewerkers die zijn allemaal ja, her en der weer aan het werk gekomen gelukkig. Soms met wat moeite, soms met wat minder moeite. Ja. En ja, dat was het. Toen, van de een op de andere dag, stop. Ja. Heel lastig. Ja, dat lijkt me best Ja. heftig, ja. Dus, en nu zit ik gelukkig hier. Ja, want hoe is het in principe hetzelfde als toen of is het groter? Of? Nou, het is heel, ja, toen was het de robot en nu werken we met van deze elektrische karretjes. Ja. En het grote verschil is dat we nu heel veel klanten hebben waar we maar 1 plant aan verkopen. Ja, die klant koopt meer, Ja, maar ja. het kan zijn dat hij 1 van deze, 3 van die doet. Ja. En bij Dekker Jacobs was het per kist minimaal, het liefst 10 kisten van een soort. Dus het is een hele andere soort markt. Het jaar erop werd een tocht georganiseerd rond je dorpen Boksem, Heil, Gratum en Kelpe-Oler. Waar toen ook de deuren openstonden bij Tjeu Bongers. Echt Tjeu, wie wordt het eigenlijk met al die mensen hier over de vloer? Ja, in 2013 hebben we hier voor de 3e keer is hij toen Bloer bij de Boeren geweest. Ja, dat was geweldig. Zoveel mensen die komen kijken. Ik ga in 2012 is deze nieuwe stal gebouwd. Met veel meer ruimte voor de cubes en veel meer leeg en ja, alles modern. 2 robots erin. En ja, dat was, de mensen vonden dat hartstikke chic om
om er nou te komen kijken, zeg maar. Dus zelfs ook wel leuke reacties hebben gehad, of ja, niet? ja, ik ga ook 10 boeren, collega-boeren hier uit de buurt, die eigenlijk gevraagd om op verschillende plaatsen op het bedrijf te gaan staan en dan uitleg te geven over ieder onderdeel wat ze te zien kregen bij de kleine kuifjes, hier bij de koe, bij de melkrobot, bij het voeren. En zo kosten de mensen zich een goed beeld maken van wie zeg maar, nu tegenwoordig de melk wordt geproduceerd. Bij keken de mensen hun ogen uit. Er wordt veel belangstelling voor de nieuwe innovaties, zoals de voor- en melkrobot. Daarnaast wordt er ook veel opgezet om het te lui naar een zin te maken. Zoals wc's en het lekkerste eten en te drinken. En ook de kinderen kosten zich goed amuseren. Dit wordt niet alleen bij Tjeu zo. Ook bij de andere boerenbedrijven op de route kosten de lui, boeten alle informatie opdoen, zich ook goed ontspannen. Voordat we dit stal gebouwd hebben, we hebben een 80 koe. En die molken we toen nog met een melkstal. Die moesten we iedere dag handmatig onderhangen. Maar ja, het was allemaal een beetje, de stal was versleten, de melkstal. En de koe die had eigenlijk veel te weinig ruimte. De stal was te bedompt. En de superheffing, de melkquotering, die zou stoppen in 2015. En dus toen heb ik besloten om toch maar een nieuwe stal te bouwen. En ja, dat ik ook het uit kost breien. Ik om uit te kunnen breien, dat is een hele investering was het dus. Maar dan moesten we wel meer omzet kunnen maken om dat ook terug te kunnen verdienen, zeg maar. Dus ik heb toen een grotere stal gebouwd voor 120 koe, 2 melkrobots. En dat nu loopt het veel beter. De koe die doen het beter. Die kunnen ook even goed naar boete, ondanks dat ik met de melkrobot melk. Dus die kunnen meer dan 200 dagen per jaar gewoon niet naar boete neer. Kunnen ze zelf voor vers graas opvoeren. Ja, 's winters stonden ze uiteraard binnen, omdat dan boete geen graas groeit. En het is heel plezierig werken. En de stal voldoet ook aan een ammoniak-reducerende vloer. Dus er komt minder ammoniak uitvriezen. Dus dat is ook weer beter voor het milieu. De koeien die hebben een borstel, dan kunnen ze de horen borstelen. En dat is voor de koe is het beter. En voor de boer werkt hij ook met veel meer plezier, zeg maar. En wie kijkt ze nu naar de toekomst met die bedrijf? Ja, ik gooi het nog een aantal jaren zo doorgaan. Kijk, en probeer natuurlijk de bedrijfsvoering nog steeds te verbeteren, ook richting het milieu. Ik heb neven mijn eigen grond heb ik ook grond van natuurmonumenten die ik gebruikt heb. En daar komt onderaan dat heukeltje vanaf. Dat voer ik ook aan de rinjer en de koe als structuur. En dan even probeer ik zoveel mogelijk water vast te houden onder de grond met peilgestuurde drainage en met stuwen. Omdat we hebben nu 3 druge zomers gehad. Ja, als ze weken achterin moest beregenen, dat is echt niet leuk meer. De weken van 100 uur een week maken. En als de regen van nature vanzelf komt, of doordat ze een buffer in het grondwater hebben, hoeft ze minder te beregenen. En dat probeer ik ook te verbeteren. Ja, en dan ben ik aan het experimenteren met kruidenrijk grasland. Dus er is meer biodiversiteit in de grond krijgt. En ook boven de grond, er komen meer insecten naar boven. Ja, en de koe die fretten dat ook her. Dus ja, daar ben ik een beetje aan het kijken wie dat werkt. En dan ook met nitraatuitspoeling best bezig. Onder de mais, door zee ik graas in. Of al gelijk met de mais zee ik graas in. Om de stikstof naar de maisoogst op te vangen. Dat de stikstof niet naar het grondwater gaat. En dat zijn allemaal dingen die helpen toch, ja. Daar heb ik goede resultaten met. Ja. Kijk, maar zo de regelgeving, die is, dat moet niet nog meer beklemmender worden, zeg maar. Dat is een beetje, we moeten wel een beetje kunnen boren en ook het verdienmodel. Hè. De melk is eigenlijk is nog altijd dezelfde melkprijs als we 35 jaar geleden kregen. De melkprijs is niet omhoog gegaan. Eigenlijk is er, als je de inflatie met, dat is flink, kregen we minder betaald dan 34 jaar geleden.
Kijk, en de burger kan wel zeggen, de boer die moet van alles. Maar wij willen het ook, maar dan moet het wel betaald worden. Hè? Als je kunt niet groen doen als er rood staat. Dus dat is een beetje, ja, naar de toekomst toe hoop ik dat de consument ook gaat wil betalen voor een goed, eerlijk natuurproduct. Zoals als melk of kies of yoghurt of noem maar op. Of aardbeien, zoals die van Ad en Inske Verstappen uit Roggel, die het jaar erop hebben metgedaan in 2014. Dat zijn die kleine zakjes, die pakken de spin aan, maar die zitten er al in. Dus vandaag hoeven we alleen maar de zakjes voor de trips erin te leggen. Dus iedere beugel. Ja. Jullie hebben in 2014 metgedaan aan Loeren bij de Boeren. Wie was dat? Wie was de dag voor jullie? Ja, een hele drukke dag. Het was leuk met te doen. Ja, 's morgens hebben we vroeg moeten beginnen met plukken. Om de aardbeien af te krijgen voordat de mensen hier komen. Dat is gelukkig wel gelukt. Ontzettend veel mensen. Gelukkig hebben we veel hulp van collega's die bereid waren om met te helpen met uitleg hebben. Want in ons eentje hebben we dat echt nooit gered met zoveel mensen. Ja. We hebben verder ook heel veel hulp gekregen van vrienden en familie met de catering, zeg maar. We verkochten aardbeien, we verkochten ijs met aardbeien. Ja, er waren rondleidingen, er moest opgebouwd worden. Ja, ontzettend veel hulp gekregen, ontzettend veel mensen hier geweest. Dat was heel leuk. Oma had al jam gemaakt en saus voor op de aardbeien-ijs. En de kinderen hebben metgeholpen, de neefjes en nichtjes hebben metgeholpen. Ja, het was echt een hele leuke dag. Al de extra inzet van familie en vrienden werpte zijn vruchten af. Want ook in 2014 kostte de lui weer een grote getallen geneten van alles wat de agrariërs te bijhaaien. En wordt er een schoentocht uitgezet in de omgeving van Roggel, Neer en Heibloem. Ja, wij zelf vonden gewoon het leukste dat er zoveel mensen interesse hebben in wat wij doen. Dat ja, mensen die ze niet kennen, mensen die ze wel kennen, dat vonden wij zelf het leukste. Veel mensen die toch een ganz ander beeld hebben van een aardbeienteelt, die denken dat we nog op de grond zitten te kroepen. Ja, die weten niet dat ze alles op huur staat, dat ze het ganse jaar dat ze altijd droog staat. Ja, heel veel mensen verbazen zich wie ontzettend veel kilo aardbeien dat er aan de stroei gingen. Want dat was destijds in let's april, dan hing het hier echt boomvol met aardbeien. Ja. Had je ook, de imker was hier, die had ook heel veel interesse, er waren ook heel veel mensen in geïnteresseerd. De bijen en de hommels hier vliegen, want ja, realiseert zich ook niet dat zonder die kleine beestjes dat die gewoon geen aardbeien aankomen. Dat, wat belangrijk werk dat die eigenlijk doen. Ja. En dat is natuurlijk al 7 jaar geleden dat jullie met hebben gedaan. Wie stond het bedrijf er toen voor? In hoofdlijnen hebben wij nog steeds eigenlijk dezelfde bedrijfsactiviteiten. We hebben wel een oude kast hebben afgebroken en er is een nieuwe kast van de plaats gekomen. In de boete aardbeien hebben we nog een beetje uitgebreid. Het is steeds belangrijker om de mensen proberen ze jaar rond mogelijk aan het werk te houden. En doordat we nu boete gaat meer hebben, hebben we in de zomer ook gaat meer werk. We hebben nog een beetje geïnvesteerd in huisvesting voor de seizoensarbeiders. Die dun bij gehuisvest kunnen worden. En dat die geen half uur moeten rijden om hier te komen. Ja. En dat we weten dat ze een goed huis hebben. Het is een schoon bedrijf en stel dat er een animo is om het voor te zetten, dan zien er ook mogelijkheden om wat de opvolger zou willen te doen. Maar zolang dat er niet is, dan blijven we gewoon even doen wat we nu doen. In 2015 werd een tocht georganiseerd rond de dorpen Boksem, Leveren, Heidse en Den Heur. Waar toen ook bezoekers rondliepen op het erf van Wil en Carolien Schrijnwerkers, die de monumentale melkvee- en zorgboerderie Kaskettenhof runnen. En Weerlijk komt zo vandaag een beetje helpen met je. Ja, Ja? goed. Hartstikke leuk. Wel goed te overwegen, hè? Een schreeuwen met lang nekken. Hey, wie wordt het hier met Loeren bij de Boeren?
In 2015 hebben we Loeren bij de Boeren gehad hier. En dat was hartstikke leuk. We hebben heel veel bezoekers gehad. Heel veel positieve reacties van mensen gehad. Mensen die waren dus eigenlijk een beetje vergroeid waren van het boerenbedrijf af. Ja. En daar zijn er heel veel komen kijken. En eigenlijk heel veel waardering gehad. Positieve waardering, wat ons toch ook wel heel veel positieve energie heeft gegeven. Om er een extra boost voor te geven. Dus fijn, het was leuk. hartstikke leuk. Ik was Ja. heel dankbaar om dat te doen. Ondanks dat het weer de dag niet echt met zout, horen er toch veel lui op de been. Net als andere jaren zout er veel variatie tussen de verschillende bedrijven. Van koe, hoender en paard tot asperges, erpels en grote landbouwmachines. Ook, toen hadden we melkkoe en ook de zorgbedrijf Neven. Wat is toen molken we nog traditioneel. Dus traditioneel, gewoon met een melkput. 2 keer 9 deden we 's morgens en 's avonds melken. Nu doen we met robots melken. Ja. In 2015 waren we net een paar jaar open, waren we 5 jaar open met de zorgbedrijf. Nou, in de tussentijd zijn ook heel veel dingen zijn er weer veranderd. We hebben een verkapping aangebouwd, we hebben het werkhuis is erbij gekomen. We hebben van toen Loeren bij de Boeren hebben we wafels verkocht en koffie verkocht. Van die centjes met het ondernemerscentjes erbij hebben we een duofiets gekocht. De duofiets werd nog niet dagelijks gebruikt, maar in de zomer werd er best wel heel veel gebruikt. We hebben een zoon, we hebben een dochter. En die hebben allebei aangegeven dat ze in met ons bedrijf weer willen gaan. Dus in de tussentijd zijn we een maatschap aangegaan met Tom en met Lotte. Ja. Carolien zit er ook nog bij. Dus eigenlijk is dit bedrijf hopelijk voor de toekomst toe verzekerd van opvolging. En dat, van de ene kant, Carolien en ik zijn er eigenlijk best wel heel erg trots op dat we zo'n prachtig bedrijf door kunnen geven naar de toekomst toe. Ja, Dus, en we zijn eigenlijk ook best wel bezig om het bedrijf toekomstproof te maken. Dus we hebben nu onlangs, half januari, zijn we een beetje begonnen met eigen zuivel verkopen. We hebben een melktap aangeschaft. We verkopen er lekkere yoghurt bij, dat produceren we niet zelf. Dat kopen we wel in, maar het is wel boerenyoghurt en het is boerenpudding. En we merken gewoon dat de mensen hier in de omgeving en in de verre omgeving weten ze ons melkhuisje toch wel te vinden. Ja. Ja, hartstikke leuk. Ja, heel leuk. Ja. Dus jullie blijven wel allemaal lekker bezig. Wat bleef? Jullie blijven allemaal wel lekker bezig. We blijven ontzettend goed bezig. Ja. Stil zitten zit er bij ons jammer genoeg soms niet in. Van de koe van Wil en Carolien ga ik nu naar de verkjes van Tjeu Jenneskes in Hunsel, die in het jaar erop hebben met gedaan. Tjeu, jullie hebben in 2016 met gedaan aan Loeren bij de Boeren. Wie was dat toen bij jullie? Oh, ja, ik ben met gedaan, dat was hartstikke schoon. En met gevraagd dat ik er toch even over na moet denken. Zeker omdat de werkdrijven zijn behoorlijk gesloten qua hygiëne. Ja. Ja. Maar achteraf hartstikke blij dat we met gedaan hebben. Heel veel goede reacties teruggekregen. En we hebben toen 4000 mensen door de stal gehad. Allemaal plastic jasjes aan, scheunkes, haarnetters op. Vanwege de strenge hygiëneregels op werkgersrooierie laat Tjeu normaal mensen niet zo snel binnen in zijn stal. Maar voor Loeren bij de Boeren wordt er wel een uitzondering maken. En met voldoende maatregelen kosten de lui toch komen kijken. Loeren bij de Boeren ging dat jaar zelfs de grens over, want boeteboeren uit Hunsel, Haller en El, die ook een Belgieboer uit Moelenbeersel met.
we doen een traditioneel varkensbedrijf wat bagger produceert voor vleeszaakjes, Ja. voor vleesconsumptie. En wie staat het bedrijf er dan nu voor? Ja, eigenlijk is er niet zoveel veranderd in de tijd. Er is nu al heel veel veranderd, maar in ons bedrijf is er niet zoveel veranderd, zo moet ik zeggen. Ja. Het is nog hetzelfde als toen. Ja. In het jaar nadat je hij met gedaan, werd je een tocht georganiseerd rond de dorpen Neer, Panningen, Graashoek en Beringen. Wat toen ook rondlepen op de Boebadoeg-farm van Bart en Floor. Bart heeft mij uitgenodigd om met de Q te komen knuffelen, maar dat viel nog niet met. Handrijk, ja. Ja toch? Zitten. Ja. Doe maar een beetje aaien. Oh, ja, dat is jammer. Ja, dat is niet anders. Ja, maar dan moet jij mevrouw aan de kant, hè. Ja, nou welkom bij ons op de koeienstal. Ja, we staan nou mooi tussen de koeien. Dat is Jersey koeien. Het zijn hele mooie, kleine bruine koeien. Heel nieuwsgierig. Ideaal om te koeknuffelen. Dat doen wij eigenlijk heel veel met deze koeien. Vooral met de bezoekers die hier komen. En dat is hartstikke mooi. Ja, leuk. En in 2017, toen jullie meededen met loeren bij de boeren, hadden jullie dit ook al? Nee, toen zaten wij nog met een hele oude stal. Toen waren we ook net in omschakeling naar verbreding. En nu sinds 2 jaar, ze hebben wat gezien. Sinds 2 jaar doen we eigenlijk, hebben we hier de nieuwe stal neergezet. En zijn we pas echt begonnen met koekknuffelen, met activiteiten om de bezoekers, zullen we maar zeggen, nog meer met de boerderij in aanraking te laten komen. Ja, leuk. En jullie hadden dus ook toen de tijd de camping en de zorgboerderij en zo. Dat is ja, de camping was net begonnen. Dat was het eerste seizoen. Speelboerderij zat er net de looplijn in. Dat was gewoon net aangelegd. Ja. Nu zijn we een paar jaar verder en nu is eigenlijk alles grotendeels af. Bijna af. We breiden wel iedere keer ieder jaar uit. Maar in ieder geval er staat wat. Het is echt machtig mooi aan het worden. En dat zie je dus ook aan de bezoekers terug die hier zijn geweest. Die zijn enthousiast. Komen ook allemaal terug. Heel veel. Ja. Hoor je ook veel enthousiaste verhalen. Ja, en dat is leuk. Ja. Dus, en wat was het leukste van die dag? Ja, dat het ongekend druk was. Het was prachtig weer die dag. Waaide wel wat, maar we hadden net een beetje speelattributen neergezet voor de kinderen waar net begon. En je zag de jongere gezinnen met kinderen, die bleven allemaal een beetje hangen bij ons op de boerderij. Ja. Dus dat hoopte zich een beetje op. We zaten op een kleine 10.000 bezoekers die dag. Dat was ongekend. En dan sta je er als een malle daar koffie te schenken voor de bezoekers. Ja. En dat is leuk. Je ziet nu dus dat 4 jaar later, dat je bezoekers die er toen destijds geweest waren, die hebben dat een keer links laten liggen, die komen in één keer aan zitten weer na 3, 4 jaar. En je zegt, we waren toen bij loeren bij de boeren waren we hier, maar als je dan nu rondkijkt, alles verandert. Ja, nu met de nieuwe stal natuurlijk ook, ja, dat zijn leuke dingen. Boebadoe is een jong bedrijf dat succesvol melkvee en een camping gecombineerd heeft met zorg voor lui met een beperking. Tijdens loeren bij de boeren werden deze plek druk bezocht en bleven met name veel kinderen langer hangen. Het evenement roei ook dit jaar weer buiten de grens van de gemeente Ludal en vond toen in de gemeente Pelermaas plaats. Want hoe is het nu dan in het bedrijf? Ja, het bedrijf is, de koeien is, ja, ik zeg altijd, dat is hobby, kost geld. Ja. Zeker met deze stal. Maar voor de rest, we hebben een speelboerderij, we hebben een kinderboerderij, we hebben de camping. Daarnaast nou, weer een zorgtak erbij om met de jongens samen hier de boerderij te runnen. Dat hele plaatje is gewoon een stabiel bedrijf aan het worden. Dus je bent niet meer afhankelijk van de melk, je hebt daar neveninkomsten en dat heb je tegenwoordig helaas nodig.
Het jaar erop werden loer bij de boeren onder andere bij Chris en Petra Breukers in Elgooien, waar ik ook wel maar Stalstra, die toen ook het met gedaan. Jullie hebben in 2018 metgedaan aan loeren bij de boeren. Wie vonden jullie dat toen? Ja, dat klopt. We hebben allebei als bedrijf metgedaan met loeren bij de boeren. Het was een hele ervaring om het met te maken. Van tevoren niet gedacht dat het zo druk zou worden op het bedrijf. Er komen toch een hele hoop mensen op af. Ja, voor ons was het hetzelfde. Het was gewoon... we hebben in 2011 ook al metgedaan. En toen was weer de vraag in 2018 of goh, zou je het leuk vinden? En meneer Met zei nee, ja, we zitten dan net in de drukke periode van het jaar eigenlijk. En bij ons waren de kinderen heel erg enthousiast. En ja, ze zeiden, jongen mama, wij willen dat, we vinden, want die waren al dikker. Gewoon kijken, bij loeren, bij de boeren. We zijn eigenlijk ieder jaar proberen we wel te gaan kijken. En toen zei hij, jongen, dat zou je toch wel heel erg leuk vinden. Ja, vervolgens hebben we dat gedaan, hebben we schouders en met iedereen eronder gezeten. En goed, en het was gewoon wel een ontzettend mooie ervaring. We hebben toen ook, doordat we zelf ook fanatiek zijn met fietsen en we dat gewoon met andere toes, hebben we toen bijvoorbeeld ook wafels gebakken. En op de dag, nou goed, en wat het dan ook wel heel veel brengt eigenlijk. Ja, dat is wel heel erg chic om dit te maken eigenlijk. Ja, mooi. En met name eigenlijk natuurlijk, hè, want we doen het voor de bekend, of ja, hè, de mensen laten kijken wat dat ze met die bedrijf eigenlijk doen. Ja. En meer waardering en veel meer, ja, dat is een stuk ook wel heel fijn. Hè. Zo vergroot is niet, hè, dat het al zo complex was. Ja. Ondanks dat het de dag gaat regenen, komen er veel lui kijken. Zo ook in de kast van kwekerij Stals, waar ze van allerlei leuke activiteiten hebben opgezet. Zoals een bandje, racende wielrenners en een zelfgemaakte glijbaan voor de kinderen. Voor ons is het eigenlijk heel normaal, dus dagelijks werk, hier op het bedrijf, rondlopen. Maar als het dan zo is, dan komen er mensen 's morgens aan als het begint, ja, 's morgens vroeg tussen 10 en 11. En wie schoon dat ze de reacties is van iedereen, daar genieten ze dan gewoon van. En we hebben dus als extra activiteit, we hebben dus voor de kinderen hebben een springkussen neergezet. Hè. En voor de mensen een kapel, een muziekkapel wat muziek maakt. En we hebben een frietent, van onze eigen erpel. Ja, als Erpel die kwam dus naar de frietfabriek en daar hebben we dus de friet van gekregen. Ja. Hoi, goedemorgen. Ik heb het ook in 2018 samen met een vrouw metgedaan aan loeren bij de boeren. Wie vond zich dat toen? Verrassend en uiteindelijk heel positief ervaren. En wie stond het bedrijf er toen voor?
Eigenlijk al vizier op de toekomst gericht. Van 10 jaar geleden zijn we uitgescheiden met de teelt van bloembollen. We stonden eigenlijk voor een bedrijfsovername. Ik zit nu nog met mijn eigen maatschap. Ja. En de bedoeling is dat we dat nu op korte termijn gaan overnemen. En we willen eigenlijk op de foto waar die we een jaar of 10 geleden zijn ingeslagen, willen we doorgaan, ook een beetje met het oog op duurzaamheid, dat we met de juiste inslag willen we wel te werk gaan. We begrijpen de maatschappelijke morele verplichting die erbij zit. We begrijpen dat de kaders behuren, maar we hopen dat op een nette manier dat een werkbare situatie voor de toekomst te creëren. En ik denk dat we met de filosofie die wij volgen, dat we daar succesvol kunnen gaan zijn. De laatste keer dat Loeren bij de Boeren georganiseerd werden, was het aan de andere kant van de Maas, in de gemeente Roerdalen. En toen deed onder andere de familie Wolters uit Vlo erop met. Zie zet je de dag de deuren open van een monumentale boerderie die al generaties in de familie zit. Jullie hebben in 2019 metgenomen aan Loeren bij de Boeren. Wie was het als gezin voor jullie? Ja, eigenlijk heel schoon. Dit is wel voorgebracht, ook bekendheid en niet meer rijden. Ja, we hadden eerst zelf ook echt wel gehad van ja, moeten we dat wel doen? Toch wel zoveel lui op die boerderie. Het wil ze wel netjes hebben, het wil ze fatsoenlijk doen. En ja, uiteindelijk toch maar de keuze voor gemaakt, ja, ook het maatschappelijke. Het is wel goed om dit te laten zien, zeker ook in de regio. En achteraf heel blij dat we het gedaan hebben. Ook ja, enthousiaste verhalen gehoord. En dan zit een veel bezig bus. En dan komen de mensen gewoon, oh hier zit dat van toen van Loeren bij de Boer. Oh, zit je daar van. En dan krijgen mensen hebben toch een heel andere beleving wat ze eigenlijk met veel bezig was. Ja. En dat is eigenlijk hoe ze het ook een stuk verduisteren. De boerderie van de familie Wolters werd druk bezocht en er wordt van alles te doen voor jong en oud. Dat jaar deden er nog 5 andere boerenbedrijven met, die langs een schone route in de prachtige Roerdal logen. En 2019 is natuurlijk nog niet zo heel lang geleden, maar wie stond het bedrijf er toen al voor? Ja, op zich ging het bedrijf er toen ook redelijk goed voor, maar ja, er zijn toch een hoop veranderingen die op stapel staan. Ja, toen hadden we al een plan voor een nieuw schuur te bouwen, dat hebben we dan onderhand gerealiseerd. Ook ja, dat we makkelijker werken, toch misschien het meer die planten rechtstreeks aan de export leveren, daardoor ja, je hebt meer vermarkten, je hebt meer snieën.
Dus niet meer hectares, maar intensiever met het product dat ze een stukje meerwaarde eraan hebben. En ja, onzekerheden, ja, het zijn we gewend. Klimaat, dreugde, nu corona. Ja, dat hoort bij het zelfstandige, hoort dat erbij. Ja, en dan hebben ze wel een regelgeving, daar kunnen ze zich ook druk om maken. Ja, proberen er een draai aan te geven, invulling aan te geven. Proberen er ook zelf actief aan sturen, dat dat niet hoeft, lokaal dan. Of ja, in dit context. Ik denk ook, niet zozeer alles rechts problemen zijn. Want ja, ook bij een regelgeving, het is zo. We moesten met leven, dan ga je ze met bier. En zien dat is uitdaging. Ja, en ik denk wel dat we door samen eigenlijk wel ook met het klimaat, het wordt steeds drukker. En natuurlijk, het bereiken is zwaar, maar we doen het met z'n allen samen en dat maakt het dan toch wel alweer, ja. Op dat moment denk je, god, alweer en weer gaat nieuws. Maar ja, dan moesten ze dus even op die gaafvlotten komen. En dan knoteren ze ook wel eens even de over. En dat moet erom, maar dan is het even bezinken en weer wieren. Dus ja, de mannen hebben misschien opvolgers. En ja, wat die dan van een draai aan geven, zo'n als het hier het goed in stand zou houden. Ja, dat kunnen we eigenlijk van pap uit en opa uit. Die zit toevallig in april zijn 100 jaar op de boerderie. Dus ja, het is niet alleen geld, maar het heeft ook ja, een stukje, die roots eigenlijk. Die toes. Dan word je zich gelukkig voelt en dat is ook heel belangrijk. Het is niet eigenlijk alles in geld uit te drukken. Dat wil men wel gaan, maar ja. Het zal ook wel wat pap zijn eigenlijk. Het is niet alleen maar het bedrijf wat je hebt, het is ook gewoon de omgeving en alles eromheen. Ik heb service, vind ik het heerlijk om hier even achter de roer te lopen. Dan zie je elke dag wat anders. Ja. En van de frisse lucht is de hele dag, oh, schat, ik heb school gezeten. Dan heb je toes, hier is het wel toe. En het is die landschap en ik woon hier dan al het hele leven. Maar het blijft schoon. En ik heb eigenlijk altijd nog wel, ja, spaas aan, het is altijd wel niets. En ik denk, nou, de toekomst zal dat nooit weggaan. En het bedrijf, dat zal ooit wel een andere vorm krijgen. Maar het zal altijd wel op een of andere manier toe blijven. Ja. En ik denk dat dat ook wel het belangrijkste is. Zelf. Het bedrijf gaat met de toekomst. En ja, we hebben de bus en die historie hier, dat hield ze. Dus dat trekt ze toch nooit meer kwijt. En als ze echt van 100% rendement ons gewoon over mee bezig zijn, dan moeten ze niet wegwezen. Dan is het woord grootschalige restaurant. Het is ook goed dat we ja, samen allemaal met z'n kijken naar een goede ruilverkabeling toch ergens in plek die schaalvergroting wat kent. Ja, we hebben een hoop natuuropgaves, wat moeten een hoop hectares, we moeten aan de duurzame energie, zonneweiden. Ja, het is een hele klus. Ik denk dat er ook wel iets goed is om aan de dingen je loeren wie de boeren of zo toch wel mee te doen. Want vroeger was het gewoon, wat op die bedrijf gebeurt, dat is het. En nu, die maatschappij die hebben ze nodig. Je kunt ze te tegen zijn als ze wilden, je kunt er van alles van zeggen, maar dat hebben ze nodig en dan moet ze ermee door. En door loeren bij de boeren hebben ze wel weer even dat contactmoment en weer toch die realisatie van ook dat jullie zelf zijn van wie schoon als regio is. En ja, dat is een realisatie waarvan ik denk, ook zeker denk dat het heel belangrijk is. En als je het schoon is thuis, moet je wel kunnen laten zien. En laten jullie zien dat ze er trots op is, want dat mogen best. In de tijd dat Loeren bij de Boeren bestaat, is ook de organisatie gegroeid en uitgebreid met boeren die ooit met hebben gedaan. Ondertussen zijn ze, ondanks de onzekerheid die de coronacrisis met zich meebrengt, toch alweer volop bezig om het volgende evenement op te zetten.